Het project de Quistbeek kent een bijzondere samenwerking. De Quistbeek is de blauwe ader door het beekdal tussen de Stogger in Helden en de Maas in Baarlo. De afgelopen jaren hebben inwoners in dit gebied wateroverlast gehad na hevige en langdurige buien. Het klimaat verandert en dit vergt aanpassingen aan beken en rivieren, zodat agrariërs hun gronden kunnen blijven gebruiken en straten en woningen minder snel blank staan. Daarom moesten er maatregelen worden genomen. Projectleiders Anouk de Witte van Waterschap Limburg en Carla Duif van gemeente Pelen-Maas over deze unieke samenwerking. Ja, de taak van het waterschap in het begin was om de aanpak de wateroverlast in Soeterbeek aan te pakken. Er zijn daar een aantal huizen die hebben wateroverlast gehad en we hebben de taak om daar iets voor te gaan doen. En daarnaast heeft de beek een natuurstatus vanuit het Provinciaal Omgevingsplan Limburg en vanuit Europese regelgeving kaderrichtlijn water. Zit er ook een opgave om de beek te herinrichten. Dus vandaar dat wij hier met een project zijn begonnen. En toen kwamen we erachter dat de gemeente ook een opgave had hier. Ja, toen hebben wij gedacht van nou, als we dan toch met die beek aan de gang gaan, omdat die mensen overlast hebben gehad, dan willen wij wel graag ook meedoen. En dan kunnen we de beek wat meer belevingswaarde geven. Ook de natuur, zeg maar, de kwaliteit van het gebied gelijk mee aanpakken. En tevens was toen al in beeld dat er een omgevingswet zou komen. Ondertussen is hij wel 3 keer uitgesteld, maar per 1 januari 2023 gaat hij dan toch in werking treden. En het doel van die wet is ook omdat de overheden veel meer gaan samenwerken, veel intensiever gaan samenwerken. Dus ja, dat was bij uitstek voor dit plan, samen met het waterschap, samen met de mensen. Want daar doe je tenslotte voor om dat gebied aan te pakken en meer kwaliteit te geven. Ja, we zijn eigenlijk begonnen met eerst gewoon met iedereen om tafel te gaan zitten. We hebben een grote bijeenkomst georganiseerd waar alle bewoners welkom waren. Kaart op tafel heeft iedereen eigenlijk kunnen aangeven wat er allemaal wat er voor kansen in het gebied zitten, wat er ook voor overlast zit en ook wat ze graag behouden zouden willen hebben. En van daaruit zijn we eigenlijk naderhand in verschillende werkgroepen aan de gang gegaan. En dan hebben wij 3 werkgroepen gevormd en hebben we eigenlijk steeds de plannen verder uitgewerkt. En iedere keer als wij zeg maar, iets veel verder waren, dan werden de plannen ook weer voorgelegd aan de bewoners. Hebben we met hen besproken. En dan tussendoor hadden we nog verschillende bewonersavonden waarop echt een grote groep zeg maar, bewoners, inwoners allemaal mee konden kijken met de plannen. En dat hele proces hebben we dan niet alleen als gemeente en waterschap gedaan, maar met name ook de afvaardiging vanuit de dorpsoverleggen, Helden en Baarlo. Die hebben mee zeg maar, het proces van hoe zetten we iedere keer weer een stap verder, hebben we dat samen opgepakt. Ja. Ja, dan hadden we 2 plannen, want dat is dan nog wel even het jammere eigenlijk. Want we hadden zo'n intensieve samenwerking, dan zou je zeggen maak dan 1 plan. Maar zover zijn we juridisch gezien in Nederland nog niet, ook omdat die omgevingswet nog niet in werking treedt. Dus we hadden nog een projectplan waterwet, waardoor het waterschap daarin zagen gelegd en de hele procedure door moest. En wij hadden een omgevingsplan, dat moest zeg maar, de opvolger zo meteen van het bestemmingsplan. En ja, we hadden nog wel 2 verschillende procedures. Dat was eigenlijk wel jammer, omdat we steeds samen opgetrokken zijn. En dan moesten we nu toch 2 plannen maken. Ja, wat we tevens merkten is het proces was natuurlijk veel breder. Het was niet alleen die plannen, maar de mensen hebben heel veel ook andere dingen ingebracht die wij eigenlijk niet in die plannen kwijt konden. Want een omgevingsplan is meer bestemmingsplanachtig. En het projectplan gaat heel erg over de waterstaatswerken, maar er waren heel veel meer onderwerpen waren ook besproken. En toen hebben we uiteindelijk ook nog een verbindingsdocument gemaakt, waarin we ook al die informatie nog hebben opgeslagen. Ook om naderhand terug nog te kunnen vinden van welke gesprekken er gevoerd zijn, waarom iets wel of niet is meegenomen. En we hebben uiteindelijk besloten om dat document ook nog extra te maken om nog ook dat hele proces zeg maar, nog te kunnen weergeven. Dit is niet alleen de dingen aan de beek, maar bijvoorbeeld ook nog in het kasteelpark. Daar vinden nog allerlei werkzaamheden plaats. Daar gaan we nog zeg maar, het bosgedeelte nog beter onderhouden en zeg maar, de goede bomen dat die goed behouden blijven. En nog over de paden en dergelijke, dat dat ook nog een boost krijgt. En helemaal in het begin van de beek bij Stogger, daar willen we de biodiversiteit gaan vergroten. En dan willen we ook dat het beter beheerbaar is, dat gebied. En zo zijn er nog wat projecten die zeg maar, ook nadat de beek, zeg maar, feitelijk de beek is aangepakt, die nog zo'n vervolg krijgen in dit project. Ja. En waar we dan ook weer samen aan het oppakken zijn. Want ja, herinrichten is 1, maar ja, het vervolg, het beheer en het onderhoud. En misschien kan er niet dan nog iets over zeggen. Ja, we moeten natuurlijk ook verder gaan ontwikkelen. Nou zie je dat de beek wel is heringericht, maar je ziet ook op sommige plekken dat het nog wat kaler is. Zeg maar. En de natuur moet nou ook zijn werk gaan doen om dan meer die begroeiing te laten opkomen inderdaad. En wij gaan dan ook daar maar beheer en onderhoud zorgen dat zich dat goed ontwikkelt en dat ook veel meer biodiversiteit terug kan komen bijvoorbeeld. En wat bijzonder ook wel hier is dat we ook beheer- en onderhoudsplan ook afstemmen met de omgeving. Dus dat we ook de mensen daar wel bij betrekken om mee te denken over het opstellen van beheer en onderhoud. En wellicht ook onderdelen van beheer op zich te nemen. Wil je ook een bijdrage leveren aan het voorkomen van wateroverlast? Zometeen in Pelen-Maas Inzicht meer over water klaar.